De Algemene Rekenkamer Curaçao heeft de wettelijke taak om de jaarrekening van het land te onderzoeken en haar oordeel hierover te geven aan de Staten en onze bevolking. Voor de jaarrekening van 2018 heeft de Rekenkamer gecontroleerd of de uitgaven en de ontvangsten tot stand zijn gekomen in overeenstemming met de wet en regelgeving. En of de jaarrekening een getrouw beeld geeft van de financiële positie van het land per 31 december 2018 en het resultaat over 2018. Volgens het rapport van de Rekenkamer over de jaarrekening 2018 zijn de verplichtingen, de uitgaven en de ontvangsten in dit jaar niet tot stand gekomen in overeenstemming met de wet en regelgeving. De begroting is overschreden met 277,2 miljoen gulden. Dit wordt voornamelijk veroorzaakt door een overschrijding van de uitgaven voor het ministerie van Gezondheid, Milieu en Natuur van 99,3 miljoen gulden en doordat 110,2 miljoen gulden begrote inkomsten voor het ministerie van Financiën niet zijn gerealiseerd. Subsidies voor een totale bedrag van 261,7 miljoen gulden zijn verstrekt zonder de vereiste subsidiebeschikkingen. Er is onzekerheid rondom de rechtmatigheid van de belastinginkomsten van 1.371,9 miljoen gulden. In het rapport staat ook opgenomen dat de jaarrekening geen getrouw beeld geeft van de financiële positie van het land per 31 december 2018 en het resultaat over 2018. De jaarrekening bevat met betrekking tot de rechtmatigheid en de getrouwheid totaal 664,5 miljoen gulden aan fouten en 5.991 miljoen gulden aan onzekerheden. Omwille van een getrouw beeld mag de jaarrekening niet meer dan 17 miljoen gulden aan fouten en of onzekerheden bevatten. Aangezien de jaarrekening niet aan dit criterium voldoet, geeft het de gebruiker geen juist inzicht over de financiële positie en het resultaat van het land. Verder meldt de Rekenkamer dat de eerder vermelde bevindingen en conclusies veroorzaakt worden door het feit dat het financieel beheer niet ordelijk en niet controleerbaar is. Om deze reden kan de Rekenkamer de jaarrekening 2018 niet goedkeuren. Tot slot bevat het rapport van de Rekenkamer een aantal aanbevelingen aan de Staten en de Raad van Ministers. Deze aanbevelingen kunt u lezen in het rapport op hun website www.arc.cw.